Peggy, er is dus nu een wat concreter plan voor onze Nationale Slavernijmuseum. Vertel. Ik ben heel blij dat je ons zegt, want dat is het ook. En ja, er is een plan gepresenteerd begin dit jaar. Daar hebben de kunstraden naar gekeken. Die hebben daar positief over geoordeeld. Daar waren we natuurlijk heel blij mee. Toon Leerdam, Jude Karsau, ik en David Brandwacht hebben met z'n drie dat plan geschreven. En nu kunnen we door. En dat betekent dat in Amsterdam zijn in ieder geval de financiële middelen zijn vastgelegd. Het Rijk is daar ook mee bezig. Dus het lijkt er zo te zijn dat we vanaf volgend jaar een stichting hebben en ook echt met de bouw beginnen. En het mooie is dat je met dingen zoals hier kun je eigenlijk al oefenen hoe het straks moet gaan worden. De ontwerpster voor deze tentoonstelling is een jonge Curaçaose vrouw, Natisha Engel. En heel veel mensen hebben meegewerkt, hebben ook achtergrond uit de kolonies, voormalige kolonies. Maar waar we ook mee aan het oefenen zijn, is hoe het is om een kenniscentrum te zijn. Hoe je familieonderzoek kan zijn. Dus die samenwerking met de archieven en andere wetenschappers is er ook heel belangrijk voor. Dus zo zie je dat wat in het plan geschreven is, eigenlijk nu al een beetje uitwerking krijgt. En dat geldt ook voor het netwerkmuseum zijn. Ik vertelde daar andere mensen ook al over. We hebben al wat tentoonstellingen op Saba staan, op Sint Eustatius, op Sint Maarten en op Curaçao. Deze gaat straks ook reizen. En ook dat netwerkmuseum zijn wat we in het plan hebben gezet, daar zijn we al mee aan het oefenen. Het gaat ook naar Suriname toe. En dat is echt heel belangrijk. Dus alles wat er in het plan staat, gaan we de komende jaren uitproberen en kijken of dat werkt. En zo krijgt dat museum straks vorm. Er komt een architectenprijsvraag, zoals dat heet. Die wordt gezocht, internationaal. En dan in 2030 is er een museum. Constructie, is dat de eerstvolgende stap? De eerstvolgende stap is de stichting, want het moet echt een aparte stichting worden en een museumorganisatie. En dan het zoeken naar de architect. Dat zijn de stappen die volgend jaar worden gezet. En de einddatum is nog steeds? 2030, dat hoop ik wel, ja. Ja, daar werken we echt met z'n allen naartoe. Bedankt. Graag gedaan.